nou? Is weg. Het is uitgeblazen. Is die nu? Nee. Dus die gaat gewoon zo helemaal weg. En het wordt rook. Nee. Dus uit elkaar ook. Uit elkaar gespapt. En wat doet altijd Jasmine? Jasmine die woont in een mooi kasteel. En die heeft een vriendje, die heet Aladdin. En die komt op zo'n tapijt, op zo'n kleedje aanvliegen. En die zegt, ga je met me mee? Dan gaan we samen vliegen. Dat vindt Jasmine wel leuk. Fijn! Fijn! Opgeblazen, ja, heel goed. Ik ga met de hond vliegen. Ja, jij was gezellig. Want dat vind ik leuk. Ja. Hij heeft een witte neus. Oh, had je dat gezien? Dat je witte neus had. Hij heeft pijn in de mond. Oh, kun je het beter maken? Kijk hier. Ja, zie je. Op zijn tong. Oh, moet je mij een kusje geven op zijn mondje? Dan wordt hij wel beter. Ja, de mij aan mij doen. Het is de hond van mij. Ja, hij voelt zich alweer beter, hè? Dan kan hij weer terug naar zijn baasje. Voor mij hij is nog niet beter. Dankjewel, dokter Ronja. Hij is nog niet beter. Oh, hij is nog niet beter. Nou, ik kan hem ook niet beter maken. Laten. Je moet elke dag pilletjes. En dan moet je elke dag maar straks heb ik geen pilletjes. Hier heb je pilletjes. Oké. Hij eet het pil. Hij heeft het niet op. Zie je hem maar op. Ik heb hem opgetild. Hier heb ik nog een centje. En hier heb ik een cadeautje. Ja. Voor de hond. Mama. Die gaat het voor niet aan de achterkant geven, dan hoort hij niet. Nu ga ik mijn grond vliegen. Ja, dat kan wel weer. Ja. Kijk, dat is de week. Mama, ik ga goed aan de bak. Als je niet dicht bij je moet doen. Oh. Sorry. Je moet aan de touwtje vasthouden. Maar ik vind het een beetje eng zo hard draaien. Kan ik niet hoor. Maar ik durf wel dat. Ja. Papa, jij moet je...